Ja. Het gaat nu beginnen. Half kalf, zalf, golf, wolf, delf, zelf, elf. Halve kalven, zalven, golven, kolven. Wolven, bedolven, delven, gewelven. Galg, walg, delg, telg. Velg, zwelg, wilg, volg. Walgen, delgen, velgen, zwelgen. Wilgen, verzwolgen, gevolgen. Snel moet hij het knopje op 1000 jaar terugzetten. Maar het blijft steken op 1 seconde. Er is geen tijd meer. Buiten plopt een flesje grols. Jan springt in de machine. En het volgende moment staat hij er weer voor. 1 seconde is hij teruggereisd in de tijd. En weer heeft hij geen tijd meer om het knopje goed te draaien. En weer plopt het grolsflesje. En weer springt Jan in zijn machine. En zo voort. En zo voort. Als een hamster in een tredmolen rent hij 1 seconde in en uit. Old Ocean, you are the symbol of identity. Always equal to yourself. You never vary essentially, and if somewhere your waves are raging further away in some other zone, they are perfectly calm. You are not like man who stops in the street to watch two bulldogs snarling, biting one another's necks, but who does not stop to watch when a funeral passes, who is approachable in the morning, in a black mood in the evening, who laughs today and cries tomorrow. I hail you, old ocean. De toeschouwers van Hups op Maagding waren, hoewel aangeschoten, laaiend enthousiast. Mijn echte naam is Wouter, zei Wouter. De spontane bewegingen van mijn tante waren helaas stuiptrekkingen. De perfecte vrouw. Je BH is gelukkig niet zo leeg als je boekenkast. Realiseer ik je als je kletterend met de deur open plast. Je obsternatige schreeuw wissel je af met een vermoeide geeuw. Je doet me denken aan een verveeld kind door verwennerij verblind. Met het gif uit roddelbladen verwerk je je gepeste jeugd. Op de zoveelste platte soap reageer je verrukt, verheugd. Je nagellak mag dan precies dezelfde kleur hebben als je ondergoed. Om aandacht te behouden, verwacht ik toch wat meer moed. De flikkers van de kap op de hoek verknallen je haar op verzoek. Ze haten vrouwen als zichzelf en jij trekt dat aan als een vloek. To me, it seems so in vain to hide from the pouring rain, as if it causes harm or pain. More sense is found in walking back straight, head proud, then you can see the serenity all around. Above, a dying ball of light, soon to hide from sight, stains the sky with colour, a flat plain now much fuller, rich shades of regal gold to the last rays of light they hold, then to a wounded red, as if the sky itself has bled. Between wisps of cloud, one side as if wrapped in shroud, t'other now stained yellow, so full the sun's final bellow. Below, a gargantuan ocean, rolling in a forward motion, from which waves emerge, then ride up till the beach's verge. The water rattles through the sand, so close to where I stand, the wind whips against my face, I think I've truly found beauty in this place. De ontdekking van het brood. Ik vraag me af hoe men brood heeft ontdekt.
Vergis je niet in de moeilijkheid van zoiets alomtegenwoordigs. Het brood is een duizelingwekkend, onwaarschijnlijk fenomeen. Allereerst moet je uit alle grasjes die er zo om je heen groeien, in de steppen, en ja, alle soorten planten. Want hoe kon je überhaupt weten dat je het bij de grasachtige moest zoeken? Uit al deze groeisels moest je de geschikte, tarwe, rogge, gierst, haver, spelt, mais, etc. uitkiezen voor de procedure. Maar meer moet ik mezelf onderbreken, want wie zegt dat het gaat om een procedure? Waar een knotsgekke samenloop van omstandigheden misschien wel heeft geleid tot de ontdekking van het brood. Als alle haken en grendels die kunstig in elkaar grijpen in een middeleeuws slot. Speelse probeersels van nietsvermoedende kleuters zijn het fundament van alle haute cuisine. Toeval is het grootste meesterbrein. Onze schoenen liggen voor in het gras en zitten onder de modder. Het terras is betegeld met grijze betontegels en wordt aan de rand afgewisseld door donkerrode bakstenen. Iris is vrijdag gepromoveerd in de biowetenschappen, de aanleiding om met z'n vijven te gaan watlopen. Tijdens de presentatie van haar proefschrift dinsdag besloten we zaterdag af te spreken. Richard kon er helaas niet bij zijn. Hij zit in Zuid-Frankrijk omdat hij sinds kort eigenaar is van een camping aan de rand van Perpignan en kan dus tijdens het hoogseizoen geen tijd vrijmaken. De koffie wordt op de wit plastic tafel gezet en ik pak de koffiemelkkuipjes en suikerstaafjes. Janneke vertelt verder over haar nieuwe relatie. Ze zijn nu 3 maanden samen en hebben het leuk. Ja, ik moet nog heel even wachten, want ik dacht dat ik uit mijn hoofd kwam. Kom, maar dat gaat toch niet lukken, dus ik moet nog even opschrijven. This is called 50 for a Quali. Then my hoof, there's a chicken and lift. The Ilko and Ken spoke to Peter Tidney. We muscle sushi and monster mash. These are the whiskey, the next one on the lash. Even Peg Sonsi and Skunner Mint Tea. My heat's fair lipin, but keep her the brave. Meerdere vliegtuigen trokken strepen in de lucht als een Mondriaan. Een jonge man, volledig in denim gekleed en met een zonnebril op zijn hoofd. Hij liep op straat. Liep hij of danste hij? Nee, hij rende. Strijk mijn korte broek, schreeuwde hij. Plots renden er 5 gitaren met hem mee. Ze renden over alle gebouwen van de stad. We gaan mee, schreeuwden ze. In mijn baantje als voedingsassistent in het ziekenhuis, daar kwam ik een grote variëteit aan mensen tegen. Mensen met hoge functies uit het bedrijfsleven of mensen uit de bouw, maar soms ook servicers van de straat. Soms kwam ik ook beroemde mensen tegen. Zo heb ik Harry Mulisch een keer een beetje limonade gegeven. En ik heb ook Hans van Mierlo heb ik een keertje chocolademelk aangeboden. En zo was er ook een keertje een bekende voedselcriticus. Ik lag er in het ziekenhuis en die heet, dat mag ik eigenlijk niet zeggen, want je hebt een soort van zwijgplicht als je daar werkt. Kijk, er is iets aan de hand, iets, met sommige mensen, ik weet niet wat, want ik ben één van die mensen. Ik ben één van die mensen die zich afvragen hoe het allemaal kan, maar goed. Uiteindelijk raad ik de brief op. Ik maak hem open, ik lees, ik vul in, ik stuur terug. Nu zit ik op mijn stoel en ik denk, shit, het was niet moeilijk. Maar dan, 1 week later, weer een soortzelfde brief. Genadeloos op de grond. De grond bij mijn voordeur. Godverdomme! Maar nu pak ik hem gelijk. Ik open hem. Ik lees hem. Er staat. Beste meneer Bot. De vragenlijst die wij u opstuurden, heeft ook een achterkant. Ik was laatst op het Centraal Station. Het was nog vroeg. Ik was onderweg naar school. De meeste andere mensen naar hun werk. Soms, als ik loop, want ik liep van de tram naar school, dan voel ik mij bekeken. Wanneer er iemand achter mij loopt, of vooral wanneer ik een ander passeer, dan zeg ik tegen mezelf, je loopt raar, loop normaal en recht. Het viel me op dat het net is alsof al deze mensen hier al de tijd aan denken. Maar toen, er gebeurde iets.
Een mevrouw in witte laarzen, niet ver bij mij vandaan, laat haar tas uit haar handen vallen. Een moment stilte. Er gaat een schok van realisatie door de vrouw heen. Afschuwelijk ziet zij hoe haar tas de grond raakt. Ze kijkt over haar schouder om zich heen. Een man die naar haar keek, kijkt weg. Ze gaat door haar knieën, grijpt de zak met genagelde klauw en als een rat op vier poten vlucht zij uit het zicht. Niet langer bekeken. Ameland, lage stroom. Bijstroom. I wrote this today. No connection. Walking to the end of the street, the corner marked by the space between the bookshop and the station, I make my way across the white stripes to that other side, and somewhere beyond, where I can't yet see the brightly jingling orange of a strumming man. And as my heels click onto the sidewalk, the disembodied drumming humming fleeting layers of sun-dyed cottons shape into someone, seemingly oriental. And as he walks, he waves and sways, and as he sings, he plays and wants to see, be seen, and yet not a glance or the linger of the curious walker by, and maybe there is nothing to wonder in this place, space or time, not a why nor a how about this little Indian man singing the namesake of some American as he places his path and his plight through the homely city streets of this mini metropolitan marked by all those deceptively distant spaces in between. Come on, man, don't be like that. We can do it. You can discover new things. You'll never see the world in the same light again, she begged persuasively. Here on the ground is not so bad, you'll see. Things look bigger, times go slower, there are details and sound you probably never heard before. Don't be greedy. I want to know how it feels like to be up there. No response. Hey, don't ignore me. I'm right under you, you bitch. Can you see? What else do you expect from someone like me? Someone that moves and crawls in the ground? Is that it? Is my request so unimaginable for you to consider? Come on, share some, please, just for a minute. I just want to see. As a reaction of these words, or at least that's what she thought, the bird lowers his flight, now moving next to her. She looked at his eyes with a longing desire. Pathetic, he seemed to murmur. Ik ruik bloesem in de winter al. Proef gras en moet het ook weer uitspugen. Mijn bord wordt bijgevuld zodra het leeg is. Mijn schoenen zijn nooit lang ongestrikt. Jullie kijken toe wanneer het nodig en onnodig is. Jullie kijken weg wanneer het nodig en onnodig is. Ook dat hebben jullie goed gedaan. Beste vader, beste moeder. Sinds 22 jaar beleef ik leven met plezier. Want wat zit het vol met activiteiten? Je kunt naar buiten gaan of binnen blijven. Je kunt er dansen, praten, wachten, luisteren, drinken, eten, lopen en rennen. Je kunt naar Amerika of en Zuid-Korea en de Noordpool zelfs. Voor elke dag wat wils. Alle dagen vier ik met halfvolle glazen, torenhoog geheven. Soms lijkt het leven wel op een autorit in een snikhete zomer over de Abortsweg in Suriname. Een weg ingericht als maanlandschap vol kuilen en gaten. Tussen meloenplantages, dichte jungle. Die dient als gratis abortuskliniek voor de lokale bevolking. Maar gelukkig mag ik instappen in de auto zonder schokdempers van de coolste kapitein en de stressbestendige stuurvrouw. Zo lijkt die weg
naar de andere kant van Suriname ineens een glijbaan. Het gazon heb ik van de heidemat gescheiden en de randen heb ik afgesneden. Ik heb de maaihoogte van de McCulloch benzinemaaier op de millimeter afgesteld. Van rust en nestplaats heb ik jaloezieën ingekort. Achter een opdek bruinzeelhok en een stompe vurentuindeur, afgewisseld links en rechts draaiend, heb ik kleuren gecombineerd en verschillend effect in kantoor en nachthok toegepast. Obama kills Osama. Near Islamabad in 40 minutes flat, head filled with lead, Bin Laden is dead. He made the wrong bet, feels. Fate sealed by a cadet, his body now wet, the end of code red. Fear made us mad, angst now to bed. Who's next to get? Bateman, aka the fat cat.